Hallo allemaal, ik ben Wilco. Ik ben Martine. En ik ben Jonathan. Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie een kleine update op de werkzaamheden rondom de DAF. Dus blijf kijken. Tot het einde. In onze vorige video hebben jullie gezien hoe wij een andere asstomp ophaalden in Oorschot. En deze ook onder hebben gebouwd. Verder zagen jullie hoe we het diafragma en de brandstofpomp hebben vervangen, maar ook hoe we een andere versnellingsbak binnenkregen. Deze versnellingsbak is nu geplaatst, wat uiteindelijk nog een hele tegenslag bleek te zijn. Want toen we de olie aftapten, bleek er allemaal ijzervelsel uit te komen. Dit duidt op een zeer versleten versnellingsbak. Nadat we contact hebben opgenomen met het Engelse bedrijf over dit probleem, stuurde hun gelukkig een nieuwe versnellingsbak op, zonder verdere kosten. Deze versnellingsbak lijkt wel goed te zijn. We zijn heel benieuwd hoe hij gaat lopen met de testrijden. Verder zijn we druk bezig geweest om de nieuwe turbo en de uitlaatrem onder te bouwen. De grotere turbo zorgt ervoor dat de truck meer kracht heeft, zodat hij makkelijker tegen de bergen opkomt. De uitlaatrem zorgt ervoor dat we als we de berg afrijden, de remmen niet zoveel hoeven te gebruiken. Dit levert een heleboel voordelen op, zoals minder slijtage aan de remmen en zuiniger rijden, omdat we niet meer in het hoge toerengebied hoeven te komen. Dit komt ook mede door het nieuwe versnellingsbak. De uitlaatrem wordt met lucht bediend. Zodra je de klep met de voet bedient, gaat er voor de uitlaat een klepje dicht, zodat de uitlaatgassen niet ongehinderd naar buiten kunnen, maar door een heel klein gaatje. Dit knijpt de motor als het ware dicht en zorgt ervoor dat de motor in vermogen afneemt. Als je dan de klep weer opent, lopen de uitlaatgassen weer naar buiten en kun je weer gas gaan geven. Met het installeren van een uitlaatrem is het raadzaam om ook de klepveren te vervangen door zwaardere veren. Dit verhindert dat de uitlaatgassen weer terug de motor inlopen, wat kan zorgen voor ernstige slijtage aan het blok. Na een hele lange tijd klussen en allerlei dingen aangepast te hebben, zoals een uitlaat en dingen, gaan we even testdraaien. In de versnelling. Kijk eens dat alle versnellingen het doen namelijk. Wat een ontzettend mooi geluid, zeg. Heel mooi. Na een tijdje observeren blijkt dat de wiperseals van de nieuwe asstomp lek zijn. De wiperseals sluiten de homokineet af en zorgen ervoor dat de olie er niet uitloopt. Als wij de seals gaan vervangen, zien wij dat de spoorstang bevestigd zit met een te lange bout. Deze bout heeft een enorme groef gemaakt in de homokineet en zorgt ervoor dat de seal niet meer dicht. Dat betekent dat het hele wiel eraf gehaald moet worden. De andere homokineet van de oude asstomp er weer ondergebouwd moet worden. Bij het loshalen van het stuurmechanisme blijkt dat er van een urenbriefje een pakking was gemaakt. Ik denk dat het door dezelfde monteurs is gedaan als de te lange bout. Als we zo bezig zijn met het door anderen veroorzaakte probleem op te lossen, lijkt het ons goed om uit voorzorg de andere wielen ook even na te lopen of dat alles wel goed vast zit van binnen. En lekker in het vet staat. Mede ook door de gegeven tips door de kijkers. Met het maken van de proefrit bleek dat er rondom de camper te weinig opbergruimte was voor dingen zoals olie, vet en kleine dingen zoals spanbanden. Dat probleem hebben wij ook verholpen door een mooie gereedschapskist onder te bouwen. Ook dat vergde weer de nodige aanpassing aan de zijschotten. Erg leuk om te zien hoe je door een project als deze best wel handig kan worden in korte tijd. Deze opgedane kennis van de motor en de techniek die aan boord is van een truck kan heel handig zijn als je weer een reizend bestaan hebt. Bij het slordige afwerken van anderen lijkt het ons goed dat we de binnenkant van het linker voorwiel even checken. Bij het loshalen met een speciale hubtool zien we dat het hele mechanisme erg lekker dik in het vet staat en er geen speling op het lager zit. Alleen bleek dat de moer niet geborgd was. Bij het vastzetten hebben we alles weer lekker in het vet gezet en op het moment weer vastgedraaid. Nu we toch bezig zijn,
kunnen we net zo goed ook de andere 3 wielen even doen. Bij het loshalen van het wiel van de bijrijderskant bleek dat de moer los zat en er bijna geen vet aanwezig was. Als we met deze setup 10.000 kilometer zouden zijn gaan rijden, dan hadden we met een kapot wiellager gekomen te staan. Bij het constateren van dat probleem zijn we erg blij dat we toch even aan de binnenkant zijn gaan kijken. Nadat we het wiel weer in elkaar hebben gezet, zijn we de 2 achterwielen gaan checken, maar daar was niks mis mee. Verder is er op de achterkant ook nog een prachtig frame gecreëerd waar we het reservewiel aan op kunnen hangen. Aan dat frame komen zometeen ook nog uitrijplaten en jerrycans met extra diesel. Ook komt aan het frame nog een opklapbare onderrijbeveiliging. Maar eerst gaan we nu een proefrit maken om te kijken wat er allemaal nog meer moet gebeuren aan de motor. Na een hele lange tijd op de put gaan we nu testrit maken. En ik ben ontzettend benieuwd hoe de truck zich gaat houden. Met de heftruck, met de lepels over de put, gaan we er nou overheen rijden. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat gebeuren. Heel apart. Zo. Dat ook allemaal goed gaat. Nou moe. En hoe dat af gaat lopen, dat zien jullie in de volgende video. Blijf nog even kijken tot het einde. Dit was weer een klusvideo. En wie weet, komt er nog wel een. Ja. Maar eerst moeten we wel zeggen dat we ontzettend dankbaar zijn voor deze bijzondere tijd die achter ons ligt. We hebben echt een tijd van, hoe moet ik dat zeggen? Ontzettend leerzaam gewoon. Ja, echt leuk. Jonathan en ik samen als team hebben veel geleerd. We hebben samen veel gesleuteld. Echt schouder aan schouder onder de truck. Bovenop de truck, daarachter, overal. En we zijn erg dankbaar voor deze fantastische garage waar we staan. Met de prachtige put en al het gereedschap. En natuurlijk de handige handen. Waarbij wordt gesprongen, waar wij niet weten hoe het moet. En het is ontzettend fijn om zo samen ook als een team met elkaar te werken. Ter voorbereiding natuurlijk op het vervolg om weer uit te kunnen gaan. We verlangen ernaar om weer verder te kunnen trekken. En bij deze hartelijk dank ook voor jullie meeleven, voor jullie steun, voor jullie gebed. Daar zijn we ontzettend dankbaar voor en wij zien uit naar hoe zich dit verder ontwikkelt. Ja. Het reizen zal nog eventjes duren, maar ondertussen gaat het werk wel gewoon door. Wilco maakt elke week een lezing. Ja. We ontmoeten veel mensen, we spreken veel met mensen. Ja. Dus graag ook jullie gebed daarvoor. Ja. Dankjewel en tot een volgende keer.